Pielhazen en Pielhazinnen. Wat een machtig mooi trio mogen wij direct gaan verwelkomen. Een prins die geen vastelovensfan is, maar een kel die in iedere cel hazen-DNA heeft zitten. Een mens met een besmettelijk virus, maar wel een virus dat jullie allemaal ontvangen hebt en anders heel graag God ontvangen. Een mens die gruts is, die grutser is en dan met u drager is van de vastelovenskriebels. Vastelovensvrienden uit Rooi, maakt jullie op. Hier komt installatie 2019. Geer, een bijzonder warm welkom aan ons college van burgemeesters en wethouders. Geer wil ik naar voren roepen als een burgemeester en dadelijk opperpielaars Hans Gillissen. En local burgemeester en wethouder Jan Lonen. En een warm applaus voor onze wethouder Carla Brugman. En onze wethouder Martijn Jean-Pieter van de Putten. En onze wethouder Anne Thiele. En dit gemeentebestuur sluiten wij af met onze gemeentesecretaris Karel Joesten. Kijk beste hoogheden, jullie nemen nou plaats toch op jullie pluche stoel. En ik weet dat jullie daar heel graag zitten en geniet er maar heel even van. Want over een klein kwartiertje, een half uurtje, hebben jullie gar niks meer te zeggen. Luister, jongens en meisjes. Achter jullie stond daar, of achter in de zaal, stonden er een aantal prinsen klaar en vorsten. En die stonden te wachten op dat ze hier een entree mogen maken. Heel graag wil ik de regie verzoeken voor een stukje heel bijzondere muziek. Want die mensen daar achter de bühne, die stonden te wachten. Met veel meer swing als dat wij allemaal jaren gewend zien, komen hier voor jullie de prinsenvorsten van de Kerkdorpen.
Zoetjes aan, veel dank voor die mooie klanken tijdens onze binnenkomst hier. Veel dank ook aan Patrick Jansen en Roel Gommans die de Hazenstek toch omgebouwd hebben tot een machtig Caribisch mooi stukje muziek, zoals we dat nog nooit hier gehuurd hebben. En zeker ook heel veel dank die mechjes van Dizzy, die deze hoogheden hier met veel elan de bühne op hebben weten te krijgen. Fantastisch, dankjewel dames. Voordat wij nou verder gaan met het programma, wil ik hier de gemeente bedanken die deze middag voor ons allemaal hier mogelijk gemaakt heeft. Ceremonie en protocol van vastelovensvereniging De Pielhaas, die samen met de mensen van de gemeente en de Schouwburg dit allemaal hebben mogen organiseren. Ontiegelijk veel dank namens ons allemaal dat wij hier weer te gast mogen zien. Pielhazen en Pielhazinnen, vastelovensvierders uit de ganse gemeente, host is het zoiets dat wij onze prins Rob de Nurste en al die andere hoogheden hier kunnen gaan installeren. Maar voor dat stuk ceremonie plaats gaat vinden, zijn er eerst een del sprekers aan zet die dadelijk hier voor jullie hun voordracht gaan doen. Voor het eerst in jaren, zonder zijn adjudant, maar wel nog steeds in zijn rol als opperheer, Pielhazen en Pielhazinnen, hier is voor jullie burgemeester van Rooij, Hans Gillissen. Ja, daar staan we weer, lieve mensen. Daar zien we weer. Een jaar vliegt voorbij. Welkom allemaal hier in ons theater, waar wij getuigen zullen zien van dat ontluisterende tafereel van de onttakeling van het gemeentebestuur. Het hoort erbij, wij ondergaan dat met een glimlach. Welkom allemaal, welkom prinsen en vorsten. Wat geweldig dat jullie er ook weer bij bent. Dat is heel fundamenteel dat jullie erbij bent. Stellen wij voor dat je er niet bij waart, hadden wij er ook mooi hier gestaan en er viel er niks aan macht over te dragen. Welkom deputé Teunissen met zijn charmante echtgenote. Welkom dijkgraaf Patrick van der Broek met zijn charmante dijkgravin. Welkom alle mensen gekluisterd aan de buis. Welkom onder andere vanuit die invalshoek ex-opperpielhaas Jos Waals, den samen met zijn truusje ook zit te kijken. Jos, ik wens hem ook een hele genoegelijke vertoning. Welkom ook een mens den gekluisterd zit aan de buis, de bisschop van Remunt, dan zit ook te kijken en dan zal zich afvragen hoe zou hij zich dit jaar gaan redden zonder adjudant. Nou, dat zou misschien nog wel eens, beste bisschop, kunnen metvallen. Ik doe in ieder geval mijn best. Welkom ook schoonfamilie uit Sint-Aagten, ook gekluisterd aan de buis. Fijn dat jullie ook kijkt en ik hoop dat ik als representant van de koude kant vandaag toch weer iets in aanzien kan stijgen. Ik doe ook een beroep op alle sprekers, vooral mijn goede eigenschappen hier ten tonele te spreiden. Ik wens jullie allemaal een genoeglijke ochtend, een fijne dag en ik heb straks nog de gelegenheid om jullie een hele geschikte vastelavond toe te wensen. Doe ik ze meteen, ik ga nou weer lekker zitten en kijken en luisteren wat er gebeurt. Tot ze meteen. Heel veel dank, meneer de opperpielhaas. Hier staat dadelijk voor Olly Kloor een mens met heel veel vastelovensliefde. Een muzikaal kanon, die hele stadions tegelijk kan vermaken. Een verbaal wonder, een liedjeschrijver van Heb ik jou daar. Een kersverse alt-adjudant. Vastelovensvrienden, hier staat hij voor zijn allereerste installatie in zijn nieuwe rol, Vorst Leon. Ja, dankjewel Wout. Ik hoef er niks meer aan toe te voegen, denk ik. Dat was het. Mooi. Fijne installatie, mensen. Nee, zo makkelijk kom ik er niet vanaf. Burgemeester Gillissen en het college van BMW, stralend hier op de bühne. Bedankt voor de uitnodiging om de installatie weer samen met dit mooie bonte gezelschap achter mij van de Vorstenraad hier in de Schouwburg te mogen vieren. Pielhazen en Pielhazinnen, vastelovensvierder uit gans de gemeente Rooij, welkom aan alle vastelovenstalenten van de Vorstenraad. Alle prinsen, alle vorsten en de adjudant van de Pielhaan hierboven op de bühne. Welkom. Fijn dat jullie er ziet. Natuurlijk ook welkom aan het trio van onze hazenkeutel,
En natuurlijk ons eigen trio ook van harte welkom. En niet alleen mensen in de zaal allemaal van harte welkom. Nee, ook voor het eerst live op de televisie. Via een device kunnen ook kijken via de stream. En ik verwacht misschien nog wel, als ik een beetje achter bij hem kijk, via een YouTube-kanaal met 1,4 miljoen volgers. Want hier achter in de keigoeie prins, dus dat zal ook wel lukken, denk ik. Maar de gemeente kost de kosten van deze uitzending niet meer betalen dit jaar. En nou mensen, de macht van het grote geld werkelijk gewonnen. Omroep Venrooy, ja echt waar, zit echt wel in de hoek waar de klappen vallen. En de Venrotse John de Mol, de Silvio Berlusconi van de Peel, het zijn beurs getrokken. En jawel, Christ van der Munnikhoff van Pelemaas heeft deze slag gewonnen. En die omroep is echt wel in de hoek waar de klappen vallen. Ze zien alles kwijt. Deze uitzending, nee echt alles. Jan Lone heeft ze hun plekje bijna afgenomen. En zo Jan, raken we wel een stukje Venroods cultureel erfgoed kwijt. Lief mensen, waar moeten we naartoe? Met al die radiotalenten, al die vrijwilligers, al die mooie, goed beluisterde programma's en al die mooie volksmuziek met schwung van Rob Klossen. Dit is een cultureel bankroet en ik wil u echt op het hart drukken, dit is heel erg. Er is werk aan de winkel voor de desbetreffende wethouder. Anne? Goed. En dat niet alleen, we geven een knatsgeld uit om de pand van de Albert Heijn te kopen en daar kan straks een nieuwe piep in komen. En die hebben geen geld. Dus wie gaat dat betalen? Ja, natuurlijk, wij. Ja, maar luister goed, zegt Jan Lone, wij konden van de provincie nog 800.000 euro krijgen. Haha, Jan, maar voor wie is dat geld dan? Ja, goed. Ja, dat is ook geld. En in al de piep, wat doen we daar dan met? Ja, Lei Jansen zei van, nou, misschien kan daar de voedselbank in, misschien de speelgoedbank, en misschien de omroep, en misschien wel de zangers van Sint-Frans. Maar daar is de Alde Biep dan wel goed genoeg voor? Ja, ik begreep het allemaal niet. En hebben die dan wel geld genoeg om zijn pand te huren? Nee. Dus wie draait er weer voorop? Nee. Dank u. Goed, Jan, leg me ook maar eens uit, want die Biep die moet verplaatst worden naar een pand van de Albert Heijn. En dat is om het centrum aantrekkelijk te maken. Dat snap ik, daar ben ik ook wel voor. En de loop naar de Biep te verbeteren. Maar leg me nou eens uit, als ik nou naar de Biep moet lopen, dan loop ik ongeveer 125 meter vanuit de Schouwburg. Loop ik dadelijk naar de Albert Heijn, naar de Neebiep, ook 125 meter. Is dat nou al die miljoenen waard? Ik vraag het me werkelijk wel af. Maar goed, je zult er wel goed over nagedacht hebben, dus dat komt wel goed. Maar goed, ik sta hier nou als vorst van de Pielhaas. En jongens, het is mij toch gelukt. Dus talentencampus, 10 jaar vergaderen, totaal geen zin gehad. Je komt er toch wel als je er moet komen, zeg ik maar. En ik weet nog, toen ik ben geboren in het Brabantse en ik kwam als een klein klutje, als een soort van vluchteling, arbeidsmigrant uit barre streken van Brabant, hier naartoe naar Venrooy, om hier mijn nieuwe bestaan op te bouwen. En dat was, pardon, niet makkelijk. Wat een cultuurshock. Geen integratiecursus, geen taalklessen, ja dat huurde mij nog wel eens. Nee, maar ik werd beestig goed opgevangen door de Venroodse gemeenschap. En ik werd opgenomen in de Venroodse horeca. Ja, en ik kreeg een woning toegewezen in het toenmalige verticale woongebied in de Veltemse bossen, ook wel de Haarmakerstraat en de Veltemse Kleffen genoemd. En niet zoals die mensen nou, die hier gewoon op een afgelegen, tochtig industrieterrein worden neergepot. Ja, dat kan toch echt niet, jongens. Want op een braakliggend stukje plak heeft de gemeente 60 keten neergekwakt voor vooral Poolse arbeidsmigranten, zoals dat zo mooi heet. En dat kan alleen maar problemen geven, denk ik. Het college heeft wel mooi passende maatregelen genomen door meer blauw op straat te zetten. En mooi is dan ook om te zien dat de eerste stage van wethouder Martijn van der Putten al bij het boerengezelschap als Jan-Pieter plaatsvindt. Dat vinden wij wel mooi. Het terrein zorgt voor heel wat onrust bij de buurt, bij de bedrijven en mensen uit Gansrooy en ver daarbuiten. En ik kijk zo achter mij en in de kerkdorpen, als ik het woord keet zeg, hadden jullie al lang een feest georganiseerd of niet? Ja, dat is daar niet zo makkelijk. Goed, Frank Vergolen trouwens wel een prachtige naam voor dat geheel bedacht. De Mobile
Home Campus Venray. Ja, klinkt chic. Klinkt nee. Maar jongens, in Helmond hebben ze dit al jaren. Als je Helmond komt binnenrijden aan de linkerkant. Het Mobile Home Campus Helmond is al een begrip in de regio, dus ik zit te wachten op de eerste autovrakken. Maar dat zal wel goed komen. Maar Pierla's en Pierlazinnen, je moet deze mensen helpen. Je moet ze ondersteunen. Want er kan iets moois op bloeien. Kijk nou maar eens hier. 25 jaar geleden kwam ik hier wonen. En hier sta ik nou als een grootse vorst van vastelovensvereniging de Pierla's. En er is nog wel eens een verhaal te vertellen. 15 jaar geleden kwam er ook een mooie mens hier als needeken. En mede door de steun van de Venrotse gemeenschap kost hij gruien en gruien. En hij verruilde zijn ene kathedraal 15 jaar later voor een andere. En de nieuwe grote van de kerk hiet ook smeets. Dus mensen, hij houdt van vastelovend, hij hiet smeets, geen zorg. Het pand blijft in de familie. Ja, Monseigneur Smeets, ik zie namens nou gevallen en ik hoop, burgemeester, dat ik bij jou geen gevoelige snaar raak. Nee, je hebt het nou niet makkelijk. En ik zie jou daar zitten, een beetje vleugellam, een hupke elend, zonder oude, trouwe adjudant. En dan las ik ook nog dat je ook nog de o zo gemiste en super gewaardeerde grootvorst Rob miste. Maar burgemeester, ik sta hier met open arm, zoals Venray mij ook met open arm ooit heeft ontvangen. En als je mij ooit nodig hebt, het maakt niet uit wanneer, hoe laat, sta ik voor u klaar. Deze schouders zijn breed zat om jou te steunen. Ja, het verder brengen van talent, mensen, dat is iets wat we goed zien. En het ontwikkelen van talent. Maar dat kunnen we in ons gemeente ook goed. En zo hebben wij in het mooie dorpje Oelderen heel veel, beestelijk veel bouwtalent. Jazeker. Met gewone gebruiksvoorwerpen bouwen jullie de mooiste dingen die je maar kunt bedenken. Het enige jammere is, bouwtalent, yes, leestalent, moi. Het stond al in de optochtreglementen sinds 1956, toen de paardentram nog reed dus. Misschien is er een nieuwe job voor de vorst, ik weet niet, om dat goed te kunnen controleren. Maar gelukkig, ik heb mijn connecties uit het Brabantse gebruikt. Chefke van Bavaria, mijn aldenheld van PSV Bjorn, het jullie de helpende hand toegestoken. Oelderen, jullie mag mij op de blote knieën danken. Echt waar. Want ik als Brabants kelke heb het toch weer voor jullie weten te regelen. En tussen de regels door, hadden jullie al de stickers al geplakt? Vanmiddag. Mooi. Goed, volgende keer beter lezen, Kel, scheelt keiveel werk. Goed, ontwikkeling en vooruitgang stut niet stil, ook niet in ons rooi. En we hadden een prachtig mooi uniek concept, de Roets. En dit jaar voor het eerst zonder een zwembad. Ja, jammer. Ik denk wel dat het een goede ontwikkeling is, dan hoeven wij als dit gezelschap ook niet ons ertussen te schavelen, maar is er plaats voor iedereen. En ook voor de mensen die zitten zaniken van, oh, dat zwembad stut er weer niet. Het is altijd mooi, maar in die 12 jaar, als je van de Roets afloopt en je vraagt aan mensen, wat vond je de leukste roetsjer? Niemand kan zeggen dat er iemand heeft geroetst. Dit is verschrikkelijk. Dus het is maar goed zo. Maar er is wel wat mis mij. Ontwikkeling is prima, maar mij gaat het ook wel eens mis. In Venrooyse cupjes is er gruwelijk soms wat mis. Zeker als ik mij op Facebook lees. Kreten als eigen volk eerst. En dan denkt je, dat moet wel een politiek beladen onderwerp zien. Nee mensen, het gaat dan over het al dan niet boeken van onze Venrotse nachtegaaltjes op de Roets Bornemieke. We zien ons doel totaal voorbijgeschoven. Dit kan niet het feest van de vastelovend zien. De vastelovend is het feest van verbroedering. En laat ons alstublieft samen dromen met de ogen open. We moeten niet omslaan in negativiteit, maar we moeten het positieve in elkaar zien. Met de arm openstaan voor vastelovensvierders, waar ook vandaan. En wie weet... En wie weet, als wij rond onze gemeente in de ontwikkelingsgebieden van Deurne, Horst of Boksmeer, loopt er wel een kelke of een mechje rond die misschien wel dezelfde dromen heeft. Maar we moeten met z'n allen zorgen voor elkaar, vieren voor elkaar. Dan gaan wij samen een geweldige tijd tegemoet. En een geweldige vastelovenstijd. En ik wens jullie namens Vastelovensvereniging de PLH's een waanzinnig mooie vasteloven toe. Let op uzelf, maar ook zeker op elkaar. Vastelovend samen.
Veel dank, Leon, voor deze knallende en vooral ook beschouwende presentatie van nou. Vasteloversvrienden, host is het zo wiet dat wij overgaan naar hetgeen wat wij feitelijk allemaal van onze cultuurtempel gekomen zien. De installatie van al die grootheden hier achter ons. Als een opperpielhaas zal direct zijn prinsenketting gaan hangen en dadelijk zijn eigen ambtsketen af gaan nemen. Geer zou ik willen vragen of er onder statige muziek als een bullenlezer naar voren wil komen. Het woord is aan een woordkunstenaar. Het PR-kanon van de Pielhaas als een bullenlezer van vandaag, Joris. Besluit van het doorluchtig college van de Raad van Elf van Vastelovensvereniging De Pielhaas werd op zaterdag de 26 januari 2019 benoemd tot opperheer over alle Pielhazen, waaronder de Meersense zagenwetters, de Oelerse spurriemukken, de IJsselsteinse pielreuzen, de Lunse knullekes, het Dartele Veulen, de Vredepielse klutentrappers, de Oostrumse karklingels, de Kasselse schansenknuppels, de Hetse hetsbulen, de Kervers uit Smaktholtes, de Blitterswikse ruik, de Waansense wienbulen, de Gijsterse keienschieters en natuurlijk de Rooise hazenkeutels. Als opvolger van hun doorluchtige dwaasheden de prinsen Kondenurse tot en met Roel II, Vastelovensprins 2019, met alle rechten en plichten aan het hoge ambt verbonden. Den tot zijn adjudantenkoos, Berry Fransen. En Twan Pieters. De op den 27e van de 10e in 1970, geboren en getogen Venrotse Jong, Robert Antonius Maria Arts. Regierend onder de naam Prins Rob I. Ik ga nou de burgervader de bul ondertekenen. Dan gaat nou het installeren beginnen. Burgemeester, prins Rob en adjudanten, willen jullie alstublieft het podium opkomen? Dan gaan we nou vragen. Ja. Ieder zijn eigen rol. Dan gaan we nou vragen of prins Rob de ambtsketen bij de burgemeester af wil nemen nadat hij zijn steek had afgenomen. En nou, opperpielhaas, wil ik over... Mooi. Mag ik om vragen een prins Rob zijn de prinsenketting om te hangen? Prins Rob, zou je nou een opperpielhaas, zijn een opperpielhazenmedaille om willen hangen en zijn kieps op willen zetten? Fantastisch.
opperpielaars, adjudanten, willen jullie hier plaatsnemen op jullie stoel. Rob, blijf jij even staan. Pielaarsen en pielaarzinnen, de volgende spreker, hier staat hij. Hij is grutser dan gruts. Zijn nummers worden door vele vastelovensvierders gezongen. Hij oemt hazenwiet als geen andere. Hij kan bakken en koken als de beste en als het moet voor de ganse tent tegelijk ook nog. Hij kent de ganse pielaars als zijn eigen boksentest en hij viert zijn hele leven lang. Pielaarsen en pielaarzinnen, hier is hij voor jullie, als een opperknuffelbeer, Prins Rob ten Eerste. Dankjewel Wout voor deze prachtige introductie, Kel. Ik zal het niet gauw vergeten. Goedemiddag pielhazen, pielaarzinnen van Rooij en vaste vrienden uit de Gaanse gemeente. Ik heb me lastig hier op metgemaakt. Ik liep met mijn mechje Tanja over een paranormale beurs. Daar werd ik op een gegeven moment aangesproken door een oud, lelijk vrouw. En die zei, Kelke, kom eens hier, ik heb me toch iets moois voor. Ik schrok me kapot in eerste instantie, maar ik denk van ja, even luisteren naar dat vrouwke. Maar die had iets moois, een glazen bol. Ik denk, ja, wat moet ik er met mijn glazen ding, weet wel. Ik ben atjes geappt, ik zeg, wat moet ik er met? Ja jongen, kop dat ding niet met, je weet maar nooit waar het goed voor is. Dus ik dat dingetje toch maar gekraagd, met naar huis genomen. Een prachtig ding, want ze zegt nog, als je dat ding voor mij koopt, dan kun je jaren met fruit kijken. Jaren met fruit kijken. Dus ik dat ding toch metgenomen. Berry en Twan, laat maar eens kijken wat voor mooi apparaat het is geworden. Maar nou, mooi aan het verhaal. Nou werden elke keer als je in een dorp komt, werden aangesproken door mensen van hoe dat jij Van Ruigeer in 2030 wilt zien. Het kan niet mooier, dat is precies over 11 jaar. Onder het motto van wat werd O-rol. Kijk nou eens hier, toeval bestaat niet willen, zeggen ze dan. Wij hoeven niemand te denken hoe het er hier in Van Ruigeer in 2030 uitziet. Maar we kunnen het al zelfs zien, hoe het hier in 2030 uit gaat zien. Dus ik dus met dat ding aan de gang, spreuken verzonnen, rijmpjes verzonnen, maar ik kreeg hem niet aan de gang. Tot op een gegeven moment, ik zeg, Balke, wil je mij misschien de gemeente Rooij over 11 jaar laten zien? En hij antwoordde mij en hij zei, ik laat het nou zien, met veel goede zin. Waar in de gemeente wil je heen? Dus ik aan het denken. Ik denk, wat zou ik wel eens willen zien in de gemeente Rooij over 11 jaar? Dan zei ik denk daar rondweg Iwansum. Hoe zou dan eruit gaan zien? En dan moet kijk eens. Ik denk, ze doen wel heel erg best om niet meer de Wansum in te laten rijden, maar dit vind ik ook een klein beetje overdreven, of niet? Toch? Maar Iwansum is heel veel veranderd en heel veel gebeurd. Zelfs de Chinezen moeten wieken. Ze hebben het toontje gelukkig nog kunnen bewaren. Maar over horeca gesproken. Zou er in Venray weer misschien een goede Italiaan zien gekomen? Oh, dat weet ik ook niet. Ik denk dat daar meer als alleen de vieze borden wit gewassen worden, denk ik. Maar over rommel gesproken. In Brugge werd ik al die stiekem met een hoop huisvuil naar de containers gegooid. Zou er onderhand iets veranderd zien? Of zullen de camera's hun werk al gedaan hebben? Oeps, Brugge, mooi maar toch anders. Dat is inderdaad heel anders. Maar we hadden het net over de horeca. Perry, dat was al van baan veranderd. Maar zul je dan eigenlijk nog steeds bij Old Dutch aan de gang zien? Een eigen sterrenzaak, dan had het mooi voor elkaar dan mens. Maar mijn Frans is niet zo goed. Volgens mij van onze opperpielaars wel. Wiets en kant, wat betekent dat? 50. Oh, ja. Had hij mooi gedaan dan mens. Maar over Venray gesproken, er verandert in het centrum ook constant wat. Dan deze winkel, dan winkel, dan weer hier verbouwen, dan weer daar verbouwen. Dus ik vroeg ook aan het balkje, hoe gaat de Grote Straat er over 11 jaar ongeveer uitzien?
Nee, ik vroeg over 11 jaar. Oh, dit is over 11 jaar. Oké. Maar we gaan het over Van Roy en over Perry. Maar ik zat te denken, zullen er nog meer Van Roynaren zo'n mooie carrière move gemaakt hebben als dat Perry gedaan heeft? Kijk hier naar Rob Klasse. Het die gans Nederland aan het jodelen gekregen, dat mens. Maar Rob, dan zat ik altijd in het pand van de omroep. En nou heb ik van de werkwerk gehoord dat daar ook wel een Aldi zou komen. Maar u betrouwbare bronnen, mijn bol, ik heb gevraagd van, kunt u mij ook laten zien waar dat Aldi gaat komen? Dus ergens nog een groot leegstaand pand in het centrum met veel parkeergelegenheid. Dus... Dit is voor een Aldi natuurlijk een godsgeschenk, maar ik denk dat onze bisschop Smeets dit niet zo kunnen waarderen, denk ik. Maar over Smeets gesproken, hoe zou je met onze bisschop zien? Zou je dan nog iets voor elkaar hebben gekregen? Kijk eens. Oh, maar wat zie ik daar op de achtergrond? Zie ik dat nog goed? Even kijken, is dat... Heeft hij het toch voor elkaar gekregen een handje-pansje kevertje met het Vaticaan te krijgen? En zo is ons een hele cirkel weer rondgekomen. Maar lief mensen, de vaste loven draait een wazel en flauwekul en af elkaar een beetje voor de gek houden, zolang het maar niet kwetsend gaat worden. En dan lopen we af en toe op de gemeente te knaaien. Wij mogen allemaal blij en grat zien dat wij in deze prachtige gemeente mogen wonen. Deze vastelavond is het om het even. Ben grats en 4 maanden is het leven. Vastelavond samen. Prins Rob, heel veel dank voor deze schitterende, maar zeker ook voorspellende woord. Hoe een bescheiden rotse jong toch prins van Rooij kan worden. Kijk mooi. Vaste lovensvrienden, hier op de bühne zien jullie alle prinsen van de kerkdorpen samen bijeen. 2 vorsten uit de vorstenraad gaan al die prinsen en jullie introduceren. Alvorens ze hun sleutel direct overgedragen gaan krijgen van onze prins Rob de Nurste en uiteraard onze opperpielhaas Hans. Geer wil ik nou naar voren vragen de vorsten Job van de Spurrimuk en vorst Niels van der Ruuk namens de vorstenraad. Kels, laat jullie kanjers maar naar voren komen. Vastelovensvrienden en vriendinnen van Rooij. Ook namens de kerkdorpen allemaal van harte welkom op deze sleuteloverdracht. Wij gaan vandaag de prinsen van al ons dorpen aan jullie voorstellen. De zagenwetters uit Meerselen met prins Jelle de Nurste. We beginnen met prins Jelle Nijenhuis van de Meerselse zagenwetters. Prins Jelle is net afgestudeerd aan de HAS als bedrijfskundige en samen met zijn prinses Fieke Aarts houdt hij ervan om met zijn vrienden te gaan stappen. In zijn vrije tijd is hij actief bij de JUM en bij de zagenwetters op het voetbalveld. Mensen, dit is prins Jelle de Nurste van de zagenwetters uit Meerselen en hij regeert dit jaar met zijn leus. Doet allemaal met, blief niet thuis, want dit jaar wordt één groot gekkenhuis. Daarna de Pielreus uit IJsselstein. Met prins Peter. Prins Peter Potte is de 6x11 jubileumprins van de Pielreus uit IJsselstein. In het dagelijks leven is prins Peter operator bij Vitelia in IJsselstein. Prins Peter is getrouwd met zijn vrouw Fiona en samen hebben ze 2 kinderen, Ries en Jurre. Mensen, dit is prins Peter II van de Pielreus uit IJsselstein en hij regeert dit jaar met zijn leus. Met deze dag gaat de hamermeulen uit, blijven de doeven in het hok en gaan wij samen met Olivier op. Alaaf! Het harte de veulen met prins Sef IV.
Prins Sef Jansen is dit jaar de prins van de Dartele Veulen. Hij wordt bijgestaan door zijn vriendin Meike Philipsen uit het land van de Amerikaanse turfdraaiers. Prins Sef IV is student bedrijfskunde aan de HAS en op stage bij Voergroep Zuid in Deurne. In zijn vrije tijd doet hij Geer carnavalswagens bouwen en speelt hij in de Joekskapel. Normaal is hij de nar van de Dartele Veulen, maar dit jaar gepromoveerd tot prins. Mensen, dit is prins Sef IV van de Dartele Veulen en hij regeert dit jaar met zijn leus. Aan welke kant van de berg wij gaan feesten, daar gaan we niet over nuilen, want we vieren vastelavond in het Veulen. Van de Oelderse Spurrimuk, prins John de Eerste. Prins John Voermans is de 8x11 jubileumprins van de Spurrimuk uit Oelderen. Prins John de Eerste is getrouwd met prinses Marion en samen hebben ze 2 kinderen, Lars en Jesper. In het dagelijks leven is prins John werkzaam bij MSD Animal Health in Boxmeer. Zijn hobby's zijn tennissen, mountainbiken, hardlopen en hij is leider van de veteranen van SVOC. Ook is hij lid van de dorpsraad. Mensen, dit is prins John de Eerste van de Oelderse Spurrimuk en hij regeert dit jaar met zijn leus. Zo, nu eerst een... Oh nee, dat mag je niet. Geniet, herinneringen die je later wilt hebben, moeten nou maken. De Lundse knulletjes met prins Rob. Prins Rob Piepers is de prins van het knulleke uit Luene. Prins Rob II is getrouwd met Emmy en samen hebben ze 2 kinderen, Finn en Lars. In het dagelijks leven werkt prins Rob als jurist bij de gemeente Boxmeer. In zijn vrije tijd doet hij Geer wielrennen en is hij actief als leider bij de jeugd van SV Luene. En ook is hij actief als bestuurslid bij het knulleke. Hij had als eerste prins in Luene ludiek zijn beide zoons als kleine adjudanten benoemd. Mensen, dit is prins Rob II van de Lundse knulletjes en hij regeert dit jaar met zijn leus. Wij blijven gaan. Dan de klutentrappers uit de Vredepiel, met prins Bas den Eerste. Prins Bas van der Zanden is de prins van de klutentrappers uit de Vredepiel. Hij woont samen met prinses René Cornelissen en hebben 2 heuntjes, Dex en Duke. In het dagelijks leven runnen Bas en René samen met hun compagnon John de Weerts het dakdekkersbedrijf Weerts van der Zanden. Mensen, dit is prins Bas den Eerste van de klutentrappers uit de Vredepiel en hij regeert dit jaar met zijn leus. Deze carnaval niet brak of zwak, deze carnaval gaan we helemaal uit ons dak. De Oostrumse kaartklingels met prins Luc. Prins Luc Gielens is de prins van de kaartklingels uit Oostrum. Prins Luc ten Eerste woont samen met zijn vriendin Helle. In het dagelijks leven werkt prins Luc als militair brandweerman in Eindhoven en is hij lid van de vrijwillige brandweer in Venrooy. Hij is in de vrije tijd actief als leider bij SV Oostrum. Mensen, dit is prins Luc ten Eerste van de Oostrumse kaartklingels en hij regeert dit jaar met zijn leus. Met een beetje carnavalsmagie doven wij dit vuur nog langer niet. Van de Kastelse Schansenknuppels, prins John de Eerste. Prins John Geerts is de prins van de Schansenknuppels uit Kastelen. Hij en zijn prinses Elle hebben 2 kinderen, Bart en Wout. In het dagelijks leven is prins John werkzaam bij de Rooise Wissel. Zijn hobby's zijn zijn kinderen, PSV en de Formule 1. Mensen, dit is prins John de Eerste van de Kastelse Schansenknuppels en hij regeert dit jaar met zijn leus. Zoals ik het hier zie, wordt het een fijn feestje, niet? De Hetsbulen uit de Hei met prins Jos. Prins Jos Pauwels is de prins van de Hetsbulen uit de Hei. Prins Jos III is getrouwd met Annemiek en samen hebben ze 2 kinderen, Gijs en Anouk. In het dagelijks leven is prins Jos werkzaam als operator bij Nijsse Granico BV. In zijn vrije tijd gaat prins Jos Geer aan de slag met Holt en doet hij wielrennen, cyclocross en fitness. Ook besteedt hij veel tijd aan zijn tweede liefde, tractor Snuk. Mensen, dit is prins Jos III van de Hetsbulen uit de Hei en hij regeert dit jaar met zijn leus. De boor- en zaagmachine gaan 2 maanden aan de kant, laat hem Pauwels maar los als prins in het Hetsbulenland. De
de kevers uit Smaakt Holtes, prins Peter VI. Prins Peter Dirks is de prins van de kevers uit de Holtes en de Smaakt. Hij woont in Holtes en zijn vriendin heet Vivian. In het dagelijks leven is prins Peter chauffeur bij Verrattingen Grondverzet in Oostrum. Zijn hobby's zijn sleutel aan alle auto's en lassen. Mensen, dit is prins Peter van de kevers uit Smaakt Holtes en hij regeert dit jaar met zijn leus. Ik is geen puin of grond voor showen, we gaan eerst een mooi feestje bouwen. De keienschieters uit Geisteren met prins Rick den Eerste. Prins Rick Vermeulen is de prins van de keienschieters uit Geisteren. Prins Rick den Eerste woont samen met zijn vriendin Jaella Kupers. In het dagelijks leven is prins Rick YouTube-animator bij het team van Dille Hagens in Venrooy. De rennen gaan soepen is prins Rick zijn grootste hobby. Mensen, dit is prins Rick van de keienschieters uit Geisteren en hij reageert dit jaar met zijn leus. Ruggengroot ga ik toch al kennen, dus we soepen er nog maar rennen. Dan de windbul uit Wansen met prins Rick ten Eerste. Prins Rick Rutte is de prins van de windbul. Hij is getrouwd met Marijke en samen hebben zij 2 zoons, Jessie en Luca. In het dagelijks leven runt prins Rick een eigen installatiebedrijf Rintech. In het verenigingsleven is prins Rick lang actief geweest als jeugdleiding bij de windbul. In zijn vrije tijd speelt hij gitaar bij zijn band Stone Solid en Jelly Goose. Mensen, dit is prins Rick van de Windbul uit Wansum en hij regeert dit jaar met zijn leus. Het mooiste feest van het jaar is weer een feit en wij gaan voor een bak gezelligheid. Alaaf! Dan de Ruik uit Blutterswijk met prins Marco den Eerste. Prins Marco Wijnands is de prins van de Blutterswijkse Ruik. Prins Marco den Eerste en zijn vriendin Joyce hebben samen 2 kinderen, Guus en Rick. In het dagelijks leven is prins Marco werkzaam als internationaal chauffeur. Prins Marco is al lang actief bij de Ruik. Al 14 jaar is hij de naam van de Ruik geweest. Ook is hij actief als schutter bij het Sint-Tunnus-Gilde, waar hij zich al 2 keer tot koning van het gilde schoot. Mensen, dit is prins Marco den Eerste van de Blutterswijkse Ruik en hij regeert dit jaar met zijn leus. Van Markpoort in de rood, kon ik nou met de scepter in de hand vuren door het Roekeland. Nou burgemeester Hans de Macht had overgedragen, kan hij met een gerust hart vastelovend gaan vieren. Maar ons drek in de foyer eerst op een paar pilsjes trakteren. Deze 13 prinsen zijn de komende dag op de dorpen de baas, want zonder al deze verenigingen was het toch maar eer mooi troef voor de Rooisen Haas. Vastelovend samen. Vorsten Joppe en Niels, veel dank, Kels. Opperpielaars, prins Rob, dank voor jullie ontiegelijke goede bijdrage. Maar jongens, jullie zitten eraan te vergeten. Echt waar, jullie zitten eraan te vergeten. Geer wil ik eigenlijk vragen of onze politieke talenten Anne en Martijn even naar voren willen komen. Want wij moeten nog onze jubileumprins gaan installeren. Prins Niek ten Eerste wil ik ook gerne naar voren komen, om dan namens de jubilerende hazenkleuter ook een medaille te mogen ontvangen. Vastelovens vrienden, Prins Niek ten Eerste. Dankjewel Anne en Martijn. Vastelovensvrienden, onze volgende spreker komt hier spreken namens de Vorstenraad. Deze mens komt uit het dorp van de Baron, het parelke van Willybrocht. In een van de oudste, maar toch ook jongste aanwinsten van ons mooie gemeente. Het plekje met het mooiste bos van de ganse regio en een fantastische kasteelruïne en waar onze YouTube-adjudant toch ook nog prins mag worden. Vastelovensvrienden, hier is voor jullie, voor Stan van de Geisterse Keienschieters.
Blijf wakker. Nou, dat is ook niet zo moeilijk als dan een bak herrie. Ja mensen, sorry dat ik zo binnenkom, maar sinds dat mijn vriendin zwanger is, mag ik thuis geen herrie meer maken, dus haal ik hier maar gewoon openbare repetitie. Is trouwens wel een hele speciale doedelzak, want dan zet mij precies hoe laat het is. Net begon ze te spelen en nu ik net mee in de ramen open gaan. Schijt met een herrie, het is verdomme 3:30 s'nachts. Goedemiddag, vastelovers, vrienden en vriendinnen. Hey. Oma. Ze zitten voor aan de eerste rij. Mooi dat je erbij kunt zien. Goedemiddag, mensen thuis voor de televisie en de radio. Hartelijk welkom aan ons college van BMW. Het bestuur van de Vorstenraad heeft mij gevraagd om Olly namens de kerkdorpen te bedanken voor al het werk wat jullie gedaan hebben het afgelopen jaar. En ze vroegen mij dat om met een mooi gedicht te doen. Maar ik heb neergezet. Hier zitten ze dan voor het eerst in deze formatie op deze installatie. Wat hebben ze in Rooi dit jaar allemaal klaargespeeld? Nou, ze jagen de mensen weg. De bevolking van de gemeente is gedaald met 0,05%. Dat staat gelijk aan 2 keer 11 inwoners. Je zult zeggen, dat is niks. Maar als ze hier met 22 man minder op de bühne zijn zitten, zouden jullie ook maar over Jan Lul in de zaal. Ik vond dit wel een interessant onderwerp. Dus ging eens wat verder kijken op de website van de gemeente. En ik kwam uit bij Rooi in cijfers. Prachtig om te zien wat ze allemaal berekend hebben. Ze kunnen dus wel wat, die ambtenaren. Tot ik zag wat eronder stond. Powered by Swing Mosaic. Ook dit hebben ze dus weer uitbesteed. Zodat ze nog meer tijd hebben om uit de raam te kijken en op te letten of alle klinkers en de pleintjes waar recht kwamen te staan op het nieuwe stadspark. Dan, de baten per inwoner. 2883 euro. Keer 26. Dus hierboven zit voor zo'n 75.000 euro winst achter mij. Ik zeg Prinsen en Raad van 11, laat jullie vooral gewoon direct in de foyer. En wat ik ook wel een hele mooie vond, incidenten met verwaarde personen. 4,7 per 1000 inwoners. Dat zijn dus ruim 200 incidenten. Is dat nou inclusief of exclusief de gemeenteraadsvergadering? Maar wat mij toch wel heel erg zorg baarde,
Dat waren de laatste overzichten. Bevolking naar leeftijd en geslacht in de gemeente. IJsselstein. Geen informatie. Geisteren. Geen informatie. Kaarselen. Geen informatie. De Smaakt. Geen informatie. Jullie hebben dus totaal geen idee hoe de bevolking zich verdeeld is in de dorpen. Ik pleit dus voor een ouderwetse volkstelling en zie het al helemaal veel mee, net als 2000 jaar geleden. Burgemeester Hans is keizer Augustus, maar Hans dat moet ook maart of december zien, dus je dat liever hebt. De hoge priester, bisschop Harry Smeets, de herders Jan Lone en Carla Brugman, de drie wijzen Vorst Leon, Vorst Nick en Vorst Michael en de vrijgezellen timmerman Martijn van der Putten. En dan moeten we natuurlijk ook nog de maagd Maria hebben, Anne Thiele. In het land van Rooi was koning Hans net verkozen tot Nederlander van het jaar. En hij heeft, na een goed zevenhemsgebruik, zichzelf gekroond tot keizer. En op een koude winterse dag op het Henseniusplein kwam er plots een heraut van keizer Hans aan te paard. Het was dorpskwijker Dave Kavis. En dan zei: het is op bevel van keizer Hans dat alle mensen zich kunnen inschrijven in het dorp waar ze geboren zijn. Omdat als de keizer wil weten hoeveel mensen er in zijn rijk wonen. Wie dit niet doet, zal worden gestraft. Zo gold dat ook voor het prille stelletje Martijn en Anne, die zich moesten gaan inschrijven bij Sint-Jozef in de Smaakt. Ze hadden elkaar via Tinder ontmoet en het was meteen een match. Ze zaten den avond te eten aan de grote straat, tot er opeens een licht naar beneden kwam in voormalig zaal Den Engel. Het was een genderneutraal gedaante in een wit kleed. En hij, of zij, had een brief bij van de dokter, huisartsenpost. Hierin stond: hierin stond dat Anne in verwachting was van een kindje. Anne snapte er natuurlijk niet zoveel van, want ze had de vuurhamer van Martijn nog nooit aangeraakt. Maar ze namen het maar aan van een genderneutrale engel, dus gingen ze snel op weg. Het was een bierstuk verre reis gans naar de Smaakt. En Martijn kon zijn zwangere vrouwke niet zo wiet laten lopen. Dus gingen ze eerst naar Kaarselen om een paard te gaan halen voor de verre reis. Daar werd Nico van Melo opgezadeld en Anne hoefde zo niet mee te werken. Het begon al te schemeren, dus zochten zij via Airbnb een onderkomen voor de nacht. Ze kwamen aan bij Mobile Home Campus van Frank van Gool op de Hulst. Daar stond een bordje voor de deur. Zie de Roemeen, Bulgaar of Pool, koop dan een hutje van Frank van Gool. Dat hoefde alleen nog maar zelf te schilderen en te stukken en te beloven dat het er niet naar groene pleintjes gaat rukken. Maar alles zoot al vol, dus gingen ze verder de gemeente in. Ze zogen in de verte nog meer huizen liggen, dus zetten voet richting het oosten. Eerst kwamen ze neven een verwoeste tempel, Wansum genaamd. Daar loog alles overhoop en zogen ze een actie van geile hesjes. Waar het er in de rest van Nederland nog heel rustig aan toe ging, met alleen wat gekwijk en wat spandeuk, ging het er in Wansum veel ruiger aan toe. Daar zorgden de mensen in geile hesjes, compleet met bulldozers en kranen, het enige gebouw met historische waarde tegen de grond en jassen. Martijn en Anne dachten: hier moeten we niet zien, dus gauw deur naar Blitterswijk. Daar zullen ze toch wel een slaapplaats voor ons hebben. In Blitterswijk was het volk in opstand gekomen tegen keizer Hans, omdat er 250 wijzen uit het oosten gehuisvestigd zijn werden in de vervallen hutjes van het Roekenbos. Het werd bijna slonderruzie. En dus besloten Anne en Martijn te gaan omdat ze hun leven hier niet zeker waren. Ze liepen verder richting de Smaakt en kwamen aan in Geisteren. Dit is een prachtige plek, zei Anne.
Ja, zegt Martijn, wij blijven hier. Ik heb pijn in de knuik. Och, zegt Anne, schijt er goed met dat genul. Ze liepen neven het verneden dorpsplein en zogen daar ineens een brandende struik. Toen ze dichterbij kwamen, zogen ze het beter en bleek het om een tros lullen te gaan. Maar ze hoorden een stem vanuit het vuur komen en zei: snel, gaat naar Oostrum en vat daar een trein richting de Smakt. Daar zullen jullie het kindje krijgen. Dus Anne kroop weer bovenop Nico van Melo en probeerde hem te starten. Maar dat lukte niet. Dus nog eens en nog eens, maar hij wou niet. Nico had te veel bier gehad uit een drinkbak bij het trefpunt, dus hij bleek te zien verzopen. En dus moest Anne en Martijn te voet verder. Aangekomen in Oostrum bij het station stonden ze te wachten, want die treinen van Arriva hebben voor dit jaar al verrekkers veel voor problemen gezorgd op de Maaslijn. Tot opeens een stem zei: Dames en heren. Waar is dat mug tegenwoordig niet meer, hoor? Beste reizigers. Dit is een bericht voor reizigers tussen Venlo en Nijmegen. Door een defecte bovenleiding, door een defecte trein, door een gestrande trein, door inzet van de politie, rijden er geen treinen. De extra reistijd kan oplopen tot 60 minuten. Er was net een onderzoek gedaan door de gemeente over alle problemen op de Maaslijn. De conclusie was dat de treinen niet op tijd rijden, maar op rails. Anne en Martijn liepen weer verder richting de Boshuizen. Ze waren helemaal verdwaald en kwamen in Rooi uit. Anne kost niet meer en dus zochten ze onderdak in de grote kerk. Hier was net het afscheid bezig van de hoge priester Dijke Harry Smeets. Vroeger, toen de kerk nog het centrum was van de gemeenschap, inclusief geslachtsgemeenschap, zoot iedere week bomvol. Maar ook Harry zoog de kerk, net als in de kerkdorpen, in de afgelopen jaren leeglopen als een vat bier met vastenavond. Keizer Hans bedankt de hoge priester Harry voor de mooie jaren in Rooi en na de feestelijkheden weer het stil in de kerk en kostte Anne en Martijn gaan slapen. 'S Morgens vroeg wieren ze gewekt door een pielhaan, den 3 keer krijden. Ze gingen snel weer op pad en kwamen uiteindelijk na een lange dag aan in de Smakt. Ze schreven zich snel in bij het Jozefkapelleke, maar hadden bierstikken honger en waren moe. Dus gingen ze neven het kapelleke naar het pelgrimshuis, maar dat zo het vol. Anne kwekte tegen Martijn: hoe kun je nou ook zo stom zien om niet te reserveren? Je weet toch dat het druk is met kerstavond? Omdat Anne zich zo druk maakte, kwamen de weeën opzetten. Dus moesten ze snel een plaats vinden om te kunnen bevallen. Ze liepen verder en kwamen aan bij een grote boerderij. Daar maakte Rob Poels de deur op en gelukkig had hij nog een oude schop vrij. En hier is uiteindelijk het kindje van Anne en Martijn geboren. Ze waren er nog niet meteen uit wat de politieke voorkeur moest werden, dus noemden ze hem Carolus Dionysius Antonius van de 66 putten. De stal waar het kindje geboren is, was van alle gemakken voorzien en volledig energie-neutraal, omdat hij rechtstreeks wordt aangesloten op het nieuwe zonnepanelenpark in de Smakt. Achter in het Rijk van de Keizer, in IJsselstein, zoten de herders Jan Lone en Carla Brugman met hun schuip van Schorpskudde de Pieldrift. En een hele grote peelreus, genaamd Lei Potte, kwam men vertellen dat ze op zoek moesten gaan naar een stralende ster, omdat er een verlosser was geboren. Ze gingen op pad en zogen in Rooi een blinkende ster. Toen ze dichterbij kwamen, zei Jan: nee, dit is niet de goeie, dit is Gerjaanse. Ze liepen er en in de verte zogen ze nog een groot licht. Daar moet het zien, zei Carla. En ze wees naar de grote reclamezuil op de A73 bij de Smakt. En jawel, daar onder de zuil vonden ze in de stal van Rob Poels de verlosser, Carolus. Ondertussen kwamen er ook 3 nieuwe vorsten uit het oosten. Vorst Leon, vorst Nick en vorst Michael. Alleen Anne en Martijn kosten deze kelts niet verstaan, omdat ze geen verder uitspraten. 2 daarvan praten met een zwaar Brabants accent en 1
praatte Hollands met een Duitse tongval. Ze kwamen namens de vorstenraad met prachtige cadeaus voor de kleine Carolus. Vos Nick kwam met mirre om de schrale kont van het kindje in te zalven, omdat hij met zijn nakse vod in een houten kies moest liggen. Vos Michael kwam met gulden kettingen en ringen aan. Niks daarvan, zegt Martijn. Je meent toch zeker niet dat het rennen van het kamp werd? En Vos Leon kwam met wierook. Ga er weg met de rommel, zegt Anne. Alsof het hier niet al genoeg stinkt in een werkstal. In de ganse gemeente was iedereen pijlsnel op de hoogte van het nieuws via het supersnelle glasweb. Al binnen 11 minuten bij de mensen in huiskamers was door PLMA's TV. Nou toch het ganse BMW bijeen was, weer de Martien door keizer Hans kerstpakketten uitgedeeld. Herder Jan Lonen mixte het pakket op en keek een beetje sip. Toen zei hij, zeg keizer Hans, in mijn kerstpakket zitten allemaal dingen waar ik helemaal niks aan heb. Ja, zegt Hans, maar jij doet het ganse jaar ook dingen waar ik helemaal niks aan heb. Het was bierstig druk bij de stal en alle herders zongen vastelovensliedjes. Als verrassing kwam het favoriete zangduo van Martijn en Anne liedjes zingen. Want voor dit evenement waren zij wel uitgenodigd. En onder de 1000 sterren was het alsof zij nog even allemaal droomden met de ogen open. Zo is het gegaan en nou is mijn pratje gedaan. Het mooiste feest van het jaar staat weer voor de deur. Even niet mouwen en geen gezeur. Vier het samen en laat niemand in de kuil staan. En dan werd er als woensdag, dit was weer verrekkers schoon. Ten slotte wil ik iedereen nog uitnodigen om halfvasten op zondag 31 maart en bij ons in Geisteren de Einzelganger-optocht met te komen vieren. Kun je er niet bij zien, dan kunnen we hem ook nog live volgen op L1 televisie. Vastenavond samen! Stan, ontiegelijk veel dank voor dit hele joeksige versie van het kerstverhaal, maar dan met een ontzettend mooi rooi sausje eroverheen. Het was in ieder geval wat mij betreft zwaar genieten. Vaste vrienden in de zaal, wij gaan nou kijken naar het slotwoord van deze installatie door onze opperpielhaas. Meneer Gillissen, wil ik u uitnodigen? Ja, ik is ordening aanbrengen in al mijn aantekeningen. Leesbril erbij. Wat een geweldig feest om hier allemaal getuigen van te mogen zien. Als ik zo eens terugblik op alles wat er hier gepasseerd is met het fantastische optreden van vorst Stan. Dat was toch wel heel bijzonder met zijn doedelzak. En dat kerstkribje was natuurlijk ook heel bijzonder. Ja, Stan, is voor alle goede orde. Wethouder Anne, die krijgt geen weeën. Die krijgt B en weeën. Dat is toch even iets anders. En die rolverdeling in dat kerstkribje. Ja, Stan, je bent wel een mooie. Je had het niet over de ezel. Wie was dat ook alweer, Stan? Dat werd maar weer eens verzwegen. Ja, en de bijdrage van onze prins Rob. Kom eens even hier, Rob. Kom eens even hier. En als de vorst nou eens dat bulletje brengt. Ik voel iets aankomen. Wil je eens jou sterk afzetten? Ja. Ja. Bulleke, bulleke. O kupke blinkt als de maan. Kom toch ook naar het Vaticaan.
Ik doe het maar kort, lieve mensen, want er is al zoveel gesproken en er is al zo ontzettend veel gelachen en uitgewisseld. Ik wil, als jullie dat goed vindt, toch ook maar eens eindigen met een gedicht. Een gedicht dat helemaal van toepassing is op de geweldige ontwikkelingen in de Vredepeel. Iedereen weet dat, in het trotse Riek van de Klute-Treiers. Er staat nou ook een imposante kerk, om niet te zeggen een kathedraal. En ja, daar heb ik een klein gedichtje over gemaakt. Als de klokken van de Vredepeel lieftallig galmen over het boerenland, mijn hart doen gaan talmen door het gebeier overmand. Hallo. Roy, hallo, hallo. Pela's en pelazinnen van Roy. Ja, zit je daar? Gelukkig, goed zo. En de opper? Ja. Ah, daar is de opper. Is wel een beetje bij helpen natuurlijk, hè, zonger-adjudant. Ja, dat snap ik wel. Ja, Maar ja. goed, ik ben toch blij dat je tot toch geschaft hebt. En hoe vind je het toch wel fijn dat ik op deze manier nog even door kan zien vanuit de Bisschopstad. En opper, wat doen ze? Zouden ze daar in Rooi wel oren hebben naar een fijn gedichtje? Echt een heel schoon gedicht, daar kennen ze, denk ik, niet tegenop. Dan komen ze van het buiken door in Rooi. Ik ga nog dat voorlezen. Wat doen ze, opper? Adjudant, we zien net op hoog niveau aan het praten Ja? hier. Dan komt hij met zijn stom gedicht aanzetten. Dat is helemaal Ja? niks, jong. Dat doen we niet. Dat zullen we nou hebben, zeg. Ja, Dat is genoeg. ja, dat dacht ik wel, Dat mag ja. toch kan kallen, hè? Verschrikkelijk. Is goed genoeg, dank je, opper. Goed. Kom, een fijn gedicht. Let op. Waar het gouden beeld in het zonlicht staat, op hoge torentrans, de maat en roer verenigd gaat in lichtende golvendans. Hoera, daar ligt mijn vaderstad, mijn oud en trouw Roermond. Hoera, daar ligt mijn vaderstad, mijn oud en trouw Rooi, minder binnen peel. Ik hou van om ik hou daar met zin. In ons Rooi zie ik dus, in de peel stond mijn huis. Peel en Rooi zijn bij mij, noem maar uren. Laat het jullie allemaal goed gaan. Een fijne vastelavond en maak er iets moois van. En op als woensdag, dan gaan wij weer gewoon verder met het serieuze besturen. Hoi je wat. Goedemiddag, beste aanwezigen hier in de Schouwburg van Venray. Ik heb genoten van een prachtig stukje van de Deken. Mooie beelden. Verder verstond ik er geen flikker van. Echt niks, echt niks. Op het programma staat om 14:08 act van het college. Maar wij weten natuurlijk allemaal hoe het er in een college aan toe gaat.
als ze ergens op een slinkse manier weten te vinden om hun werk door een ingehuurde partij van buitenaf op te laten knappen, dan zullen ze dat zeker niet nalaten. Zelf niks doen, achteroverleunen, kijken hoe een ander staat te zweten en achteraf zeggen dat je je absoluut niet herkent in de inhoud en dat je geen verantwoordelijkheid wil nemen en kunt nemen voor het gebodene. Welkom bij de gemeente Venray. Vandaar dat ik hier nu sta en niet iemand van het college. Mijn naam is Rob Schepers. Moet ik er even nog... Ik heb het merendeel van u heb ik allemaal... hier is eigenlijk buterredenen. Hè? Buterredenen. Bij ons is het tonpraten in Brabant. Tonpraten. Is dat bekend hier? Ja, toch? Ja. Zal ik even uitleggen waar het begrip tonpraten vandaan komt? Nou ja, normaal gesproken zo deze dagen. Ik ga in carnavalsmaanden ga ik zaaltjes af naar carnavalsvereniging. De kwarkbutsers en de gummistekers en weet ik wat zo allemaal even bij verrekken. Ze maar betalen. Ja. En ga ik een half uur lang flauwe moppen tappen en vrouwenonvriendelijke opmerkingen in de zaal inslingeren. En na een half uur krijg ik een envelop van de presentatrice. Er zit een geldbedrag in, €500. Ik zal het afronden. Dan rijd ik naar de volgende. Want op een vrijdagavond heb ik er meestal 3, op een zaterdagavond heb ik er 3, op een zondag een stuk of 4, laten we zeggen. Ik heb er gemiddeld 10 in een weekend, 10 keer €500, €5.000. Nou, het carnavalseizoen loopt ongeveer van de 11e van de 11e tot aan halverwege februari. 20 weekenden maal €5.000 maakt €100.000. En daar komt de naam tonpraten vandaan. Juist. Hè? Buurtreden is ook leuk, alleen het verdient een stukje minder. Ja. Mijn naam is Rob Schepers Verhip, maar jij woont zelfs niet eens in de gemeente Venray. Klopt. Er is een openbare aanbesteding uitgezet door het college van Venray onder een 5-tal buurtredeners en uiteindelijk is mij de opdracht gegund. Niet zozeer omdat ik per se de goedkoopste was. Ik was de enige die zin had. Graag wil ik beginnen met het benoemen en welkom heten van alle hier aanwezige kerkdorpen van de gemeente Venray. In alfabetische volgorde zijn dat Blitterswijk. Het zou leuk zijn als de mensen dan ook, of van jullie weten, als de mensen, en dan gaan ook mensen van jullie dorp ook gewoon aan. Als de mensen uit het dorp dan ook even, iets heel doms, dat ik ook weet dat jullie er zijn. Kan u dat al afspreken? Zit dat erin? Ja. Oké, dus dan zeg ik, het eerste wat ik zeg is Blitterswijk. Dus mensen uit Blitterswijk weer, nee, daar. In alfabetische volgorde zijn dat Blitterswijk, Kastenraai. En nu de mannen. Het is meer uit de Kastenraai dit. Wat is dit, man? We gaan verder. Geisteren. Heide. Leunen. Merselo. Olo. Oostrum. Smakt. Venray. Veulen. Vredepeel. IJsselstein. En Wansum. In willekeurige volgorde zijn dat Leunen, Vredepeel, Oostrum, uit de Kastenraai. Smakt, IJsselstein, Blitterswijk, Venray, Geisteren, Heide, Wansum, Orlo, Veulen en Merselo. En tenslotte, in volgorde van IQ. Dat is leunen, hè? Dat is leunen. In volgorde van IQ zijn dat Vredepeel, Veulen, dan een hele tijd niks. Kastenraai, Merselo, Blitterswijk, Smakt, Venray, Oostrum, Wansum, tenslotte Leunen, Orlo, Heide en Geisteren. Bij IJsselstein week de score dermate af
dat we besloten hebben deze niet mee te nemen in de uitslag. U vraagt zich wellicht af of de volgorde liep van een laag IQ naar een hoog IQ, of juist andersom. En of uw kern dus een hoog gemiddeld IQ heeft of een extreem laag IQ. Nou, als jullie als kern niet van jezelf weten of jullie een hoog of een laag IQ hebben, dan hebben jullie waarschijnlijk een laag IQ. Ik vind het fijn om hier te zijn. Ik vind het altijd fijn om in deze regio te zijn. Ik stond hier onder andere in café Het Upke, bij VV de Zoepneus. De herenzitting in het Witte Hoeve in Zaal, de Kei in Gijsteren, in gemeenschapshuis De Linde in Oorlo, op de kazerne in Vredepeel, bij VV Holtes Smakt, op de zittingsavonden in Blitterswijk, bij CV de Schanse Knuppels in Kastenraai, in café Zaal het Veulen, bij het 5x11 feest van de Zagenwetters in Merselo, de zittingsavonden in Leunen, op een bedrijfsfeest in Wansum, op een buurtfeest in IJsselstein, bij een Alp-du-Zes-avond in Oosterum en natuurlijk een paar keer hier bij Circus Muk. De enige kern die ik bij mij meten niet heb aangedaan is Heide. En we weten allemaal waarom. Ze zijn allemaal aanwezig, de inwoners, hoor ik. Volgens Wikipedia heeft Heide 455 inwoners. En was Heide nog een gehucht. Tot er in 1904 een windmolen werd gebouwd. Toen werd het ineens een dorp. En zo zien we maar, neem een gemeenschap, voeg er wat loze lucht en wat valse wind aan toe. En kijk eens aan, je hebt ineens bestuurlijke macht. En het mooie was dat die optredens zonder uitzondering leuk waren. En dat bracht mij tot de volgende conclusie. Mensen in de gemeente Venray zijn hartelijk, willen plezier maken, staan voor je klaar, denken mee, hebben een zeer goede smaak. En het geld klotst hier blijkbaar tegen de plinten omhoog. Want wanneer je namelijk bereid bent om voor een speech van amper 20 minuten tijdens een sleuteloverdracht bijna 6.000 euro neer te tellen, dan zit het wel snor met de financiën. Kortom, welkom mensen van de Ruuk, de Schanse Knuppels, Keierriek, de Hetsbulen, het Knollenriek, Zagenwetters, Purrimukke, Karklingelland, de Kevers, Pielhazeriek, het Darteleveulen, de Klutentrappers, Pielreuzeriek en Windbuleriek. Speciaal welkom aan alle heersers over die rijken. Welkom. Maar, nu even een serieuze deel. Ook een hartelijk welkom aan een groepje speciale gasten hier in de zaal. Inwoners van deze mooie gemeente die tijdens Vastelovend het gevoel hebben dat ze wellicht buiten de gemeenschap staan. Inwoners die zich tijdens Vastelovend geen onderdeel voelen van de samenleving. En die door de organisatie voor vandaag dan ook bewust uitgenodigd zijn om te laten zien dat zij ook tijdens Vastelovend activiteiten er gewoon bij horen. Dat ze misschien anders zijn, klopt. Dat ze er wat anders uitzien, klopt. Anders denken, zich anders gedragen dan een gemiddelde inwoner van de gemeente Venray. Maar die zich desondanks welkom zouden moeten kunnen voelen. Juist nu. Daarom een bijzonder hard applaus voor burgemeester en wethouders. Leuk dat jullie er zijn. Dapper. Op jullie vrije dag. Eén van de vele, maar toch. Kijk maar eens de zaal in, mensen. Kijk maar eens goed om je heen. Naar al die mensen hier in het theater bij elkaar, die iedere dag keihard werken om jullie uitkering te betalen. Laten we beginnen met burgemeester Hans Gielissen. Hans. Ik ken het niet echt. Ja, hi. Fijn. Ja, eens even kijken. Burgemeester Hans Gielissen. Het is maar goed dat de temperaturen deze vastelovend ver boven gemiddeld zullen zijn. Want het zal sommige momenten koud aanvoelen zonder deken. We kennen allemaal het gevoel, Hans. Als kind had ik ook een lievelingsdeken.
Beetje een ouderwets rafelig dekentje was het. Waarvan mijn moeder steeds zei, nou Rob, het wordt wel eens tijd voor een nieuwe deken, hè. De vacht van deze wordt maar dunner en dunner. Maar het was mijn lievelingsdeken, Hans. Er zaten eigenlijk niet eens heel veel nare luchtjes aan. Wat best bijzonder is bij een dergelijk product. Her en der wat kale plekken. Maar dat is op die leeftijd normaal. Ik was dan ook meer dan tevreden met mijn deken. Maar je weet hoe het gaat. Van hogerhand werd besloten dat mijn dekentje weg moest. Niet zomaar dumpen bij het oud vuil natuurlijk. Want dat kan bijna niet meer met al die klote camera's hier. Besloten werd dat de deken een tweede kans kreeg. Een tweede leven hebben we hem toegeschonken aan arme mensen in Roermond. Daar kon hij nog wel een paar jaar mee, zei mijn moeder. En ik kreeg een nieuwe deken, net als u, Hans. Zelfde merk, weer een Smeets. Maar ja, dus nu is de deken nieuw. Daar is de burgemeester inmiddels een beetje tweedehands. Daarom bijzonder fijn dat u er toch bent. Jan Lonen. Hallo, Jan. Wethouder en loco-burgemeester. Met onder andere economie in zijn portefeuille. Wat op zich wel weer logisch is. Want lonen bepalen uiteindelijk de economie. Maar met 450 arbeidsmigranten in Roekenbos. En ook nog eens 240 in een trailerpark langs de A73, meneer Lonen, begint de omgeving Venray inmiddels aardig de weg te hebben van een lage lonenland. Geen wonder dat je vervolgens met al die arbeidsmigranten in het achterhoofd als gemeente een dure Albert Heijn opkoopt. En daarvoor in de plaats een extra grote Aldi wilt gaan bouwen. Anne Thiele. Is Anne er al? Oh, die is er al. Ik heb inside informatie. Leuk je weer te zien, Anne. Niet voor het eerst. Bij de Binkbank Tours was je net als ik present. Toen ik een praatje kwam houden bij Stichting Ik Begin stond je voorop. Bij de uitreiking van de sportprijzen zat je op rij 1. Bij Circus Muk heb ik je niet gezien, maar dan zul je ook vast 5 avonden op rij hier eerste rij hebben gezeten. Ik heb inmiddels begrepen dat je een keertje of 500 per dag met een wijs armgebaar je telefoon voor geopend verklaart. En dat je alleen Blueband-boter op je boterham smeert, omdat je dan bij het openen van het kuipje nog een beetje het idee hebt dat je een lintje doorknipt. En zelfs de nauwe band die jij hebt met de voormalig directeur van de bibliotheek heb je inmiddels doorgeknipt. Maar wat wil je met een directeur die Jimi Hendrix heet? Die moet geen bibliotheek leiden, maar een muziekschool. Martijn van der Putten. De man van ruimtelijke planning. Ga even staan, Martijn. De man van ruimtelijke planning. Lekker makkelijk om ruimtelijke planning te doen als je langer bent dan 2 meter. Wanneer er tijdens een raadsvergadering de vraag gesteld wordt waar een Venray nog gebouwd kan worden, hoeft Martijn alleen zijn hoofd naar buiten te steken. De beste man heet Van der Putten, maar niemand in Venray en omgeving zit qua lengte verder van een put af dan Martijn. Maar ja, waarom zou Martijn ook in de put zitten? Hij is vrijgezel, of niet? Heerlijk. Martijn woont aan het Henseniusplein nummer 13, tegenover zijn huis. Voor de mensen die dat niet begrijpen, Martijn is stamgast bij kroeg Goesting aan de overkant van de straat. En om te voorkomen dat hij tijdens vasteloven bij het oversteken van de straat op de bon geslingerd wordt, voor openbare dronkenschap laten zich tijdens de boerenbruiloft zelfs omdopen tot veldwachter. Dat klopt, hè? Mooi. Ga maar zitten. En tenslotte Carla Brugman, hallo. Carla is de trotse moeder van Marit Brugman. Oftewel de vriendin van Dylan Hagens. Wie kent hem niet? Daar ben ik toch net te oud voor, denk ik. En te intelligent. Ja. Dat is een grapje. Hey. Ik heb het even opgezocht. Carla. Maar ik ben er nu achter dat Carla de trotse moeder is van de vriendin van een jongen die op YouTube in filmpjes bespreekt
wat de 10 ergste eigenschappen zijn van schoonmoeders. Van de andere kant, mijn zoon Philip is zo'n enorme fan van Dylan Hagens, mevrouw Brugman, dat hij al gruizig zou worden als ik een selfie mocht nemen met de schoonmoeder van Dylan Hagens. Ja, dankjewel. Tot zover, mevrouw Brugman. Meer informatie heb ik niet gekregen, dus ik weet niet wat je doet normaal gesproken, maar er stond alleen de schoonmoeder van Dylan Hagens. Dat was het belangrijkste wapenfeit over de politieke bezonjes van mevrouw Brugman. Maakt niet uit verder. Ik heb er een leuke selfie in overgehouden. Maar dit is nu, Vastelavond 2019. En Vastelavond is 11. Tel hier 11 jaar bij op. Dan zijn we aanbeland in 2030. Waar staan wij tijdens Vastelavond 2030? Nou, ik sta in ieder geval niet hier, want ik ben dan niet meer te betalen. Ik heb even nagedacht, waar staan we dan? Waar staan jullie? Wat is jullie plekje? Dit is natuurlijk puur hypothetisch, hè, wat ik nu noem. Het is niet dat je hier echt ook dingen aan... Niet dat je zegt, van het is gezegd en het gaat zo... Het is wat ik denk dat er gaat gebeuren. Hans is na zijn tweede termijn gestopt als burgemeester van Venray. Hij zet zich momenteel in voor arme mensen. In Roermond. Jan is de nieuwe uitbater van Hotel Asteria. Waar hij ongeveer 5000 arbeidsmigranten heeft ondergebracht. Anne heeft voor al het werk dat zij verrichtte voor de Venrayse samenleving een lintje gekregen. Waarmee ze de voorpagina's van alle landelijke kranten heeft gehaald. Niet zozeer omdat het nou zo'n ontzettend bijzonder moment was, maar omdat jij gewoon tijdens het ophangen gewoon de neiging niet kon bedwingen en het ding hebt doorgeknipt. Martijn is inmiddels burgemeester van Venray. Yo. Een typische reactie was ook dit. De nieuwe burgemeester van Venray. Yo. Martijn is inmiddels burgemeester van Venray, heeft als eindverantwoordelijke wethouder voor ruimtelijke ordening toch zijn zo gewenste viaduct gekregen tussen zijn huis en Kroeg Goesting. En Carla is inmiddels de moeder van de vriendin van een man die op kermissen en braderieën probeert om als zanger van Limburgse slagers nog een centje bij te verdienen, omdat er niemand meer kijkt naar zijn YouTube-kanaal. Maar Carla is nog steeds even trots. Carla. Maar wat ik vooral hoop, is dat Venray blijft. En dat alle kerkdorpen, de gezellige kerkdorpen blijven die ze nu zijn. Het initiatief Venray in 2030 zet in op de 4 V's. Dat Venray vooruitstrevend, verzorgend, vindingrijk en verenigd blijft. Ik zou willen zeggen, zet de komende 4 dagen in op de 8 V's. Verrekkers veul vastelavond vieren voor vrolijk Venrays volk. En wat mijn rol dan wordt, ik hoop dat ik in 2030 nog steeds welkom ben in de Venrayse Schouwburg, maar ook in partycentrum Roelandia, in het Veulen en in zaal De Kei en alle andere gelegenheden waar gelachen mag worden. Ik wens tenslotte alle prinsen, alle prinsessen, jeugdprinsen en jeugdprinsessen, alle adjudanten, hazen, keutels, raadsleden en vorsten en alle overige aanwezigen een fantastische vastelavond. Alaaf. Beste opperpielaars, monseigneur Smeets en zeker ook Rob Schepers, heel veel dank voor deze prachtige presentatie. We komen langzaamaan op het eind van deze installatie. Rest mij iedereen te bedanken die zich weer ontiegelijk heeft ingezet om van deze installatie weer iets onvergetelijks te maken.
Evenals die honderden mensen die zich het ganse jaar inzetten om vervolgens duizenden mensen een fantastische vastelovend te organiseren. Komende dag zijn ze weer overal volop in de zwier om alles weer fantastisch te laten verlopen. Heel veel dank daarvoor aan al die honderden vrijwilligers. Geer nodig ik jullie allemaal namens het gemeentebestuur uit om dadelijk in de foyer hier neven, dus niet boven maar hier neven, het glas te gaan heffen. Dat is hieronder en niet net als vorig jaar boven, dus goed onthouden. Met z'n allen gaan we direct een heerlijk pilsje vatten op het volksfeest van het jaar. Wij mogen direct weer met z'n allen voorop gaan in dat ontiegelijk mooie feest. Om 4:20 is er buiten op de Roets weer een openingsceremonie waarin onze prins mag gaan schitteren en er uiteraard weer een prachtig feestje georganiseerd gaat worden. Zorg dat je er dadelijk wel allemaal mooi bij ziet. Vaste lovers, vrienden en vriendinnen uit de ganse gemeente. Deze installatie is dan nou echt op zijn eind. Maak jullie op voor een aantal machtig mooie dagen in uw dorp of hier in Rooi. In dit totale feest moeten jullie hier, in die Olly Rol en zeker jullie hierachter, weer voorop gaan in al dat moois. Ik wil jullie verzoeken om direct allemaal samen te gaan staan en om samen, deze keer wel synchroon in tegenspraak tot wat je net op het filmpje zag, Rooi mijn dorp te gaan zingen. Staat allemaal op. En zing vooral mooi met. Fantastisch. Pielazen en pielazinnen, vaste lovers, vrienden uit de ganse gemeente. De installatie is afgelopen en hier wil ik degene die door het trio genuttigd zien en door een speciale uitnodiging dus voor gehad hebben vragen om direct boven in de foyer jullie te melden. Alle andere gasten gaat hier lekker onder een pilsje vatten, strak naar de roets en dus eindigen we met vaste lovers samen.